Alotria. Dag dames en heren, welkom bij Alotria TV. Welkom in het hartje van Parijs. Dit is de Place Vendôme. Achter mij zie je de Rue de la Paix. En als je die doorloopt, je gaat linksaf, kom je in de Rue des Capucines. En als je die afloopt, dan kom je op de Boulevard Haussmann. En daar gaan we naartoe. Ja, en als we dan even doorlopen, dan komen we op de Boulevard Haussmann. En daar zien alle grote Franse warenhuizen, alle Parijse warenhuizen gevestigd. En die hebben allemaal prachtige kiekenhouten, heel schoon keersetalages. Kinderen stonden met open mond te kijken, papa's dragen de kinderen op de schouder. Erg prachtig schouwspel. We gaan samen naar Parijs, samen naar de Boulevard Haussmann en we gaan samen even genieten, een paar minuten lang, in deze duistere tijd, in deze moeilijke tijd, naar de kiekenhouten van Parijs. Daar gaan we.